Aan de voorkant laat je een lok los. Aan de achterkant verdeel je het haar in tweeën met een zigzagscheiding. Maak bovenop het hoofd 2 staarten. Ik gebruik daarvoor een schuifspeld, een elastiekje en een schuifspeld. De voorste lok zet ik vast bij de 2 staarten. Beide staarten worden getwist en plukjes losgetrokken. Zet de twisten vast met schuifspeldjes. Met wat haarlak en sierspeldjes maak je er een feestkapsel van. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!